Hallo beste vrienden, dat de Heilige Geest met jullie allen zij en het verstand van allen openen om te kunnen begrijpen wat Gods wil is, de Heilige Schrift te begrijpen. Wat het geheim van het leven, van het geluk, van een leven dat stabiel is, gebalanceerd, een leven dat gefundeerd is op wat rechtvaardig en correct is, alles wat puur is. Gezin, een familie, vrede, blijdschap. Alles wat rechtvaardig en perfect is, komt van het woord van God. Het oriënteert, disciplineert. Het geeft de juiste leiding. Het geeft de juiste keuze. Het geeft de juiste optie voor het geluk. Dus de persoon die intelligent is, alle mensen zijn intelligent. Iedereen die intelligent is, is natuurlijk de persoon die wijs is, kiest ervoor voor hetgeen dat God voorstelt voor het leven. Zo was het in het begin van de natie van Israël. God gaf het volk de wet. De wet van de zegens en de wet van de vloeken. En daarin zal ieder van ons handelen volgens zijn eigen bewustzijn, volgens zijn eigen geweten, met een perfecte vrijheid. God is zo democratisch dat hij niets oplegt aan niemand. Hij geeft de vrije keuze. Het recht dat wij kunnen kiezen tussen goed of het kwade. Dus, de Bijbel zegt, dwaal niet. Dwaal niet. Wanneer God zegt, dwaal niet, dan zegt hij, kijk, jullie hebben bewustzijn van wat correct is en van wat verkeerd is. Bega niet de fout door het verkeerde te kiezen. Spot niet met mij. Spot niet met mij, want alles wat de mens, alles wat u zaait, zult u ook oogsten. Ik ben genadig, barmhartig, ik ben liefde, ik ben de redder. Maar ik zal niet toelaten dat u de vruchten niet oogst van de verkeerde keuzes die u ervoor maakt. Ik zal niet toelaten dat u verkeerde dingen doet en zonder enige gevolgen eruit zult komen. Nee, uw eigen fouten zullen u straffen. Dat is wat hij zegt. Alles wat de mens zaait, zal hij ook oogsten. Bijvoorbeeld, u kunt iemand zijn die vol is van de Heilige Geest. Maar als u gulzig bent, zult u aankomen. U zult problemen hebben met uw gewicht. U zult problemen hebben met uw spijsvertering. U zult naar de arts moeten gaan, omdat u zelf kwaad zult doen. En dat is iets normaals. Het is niet omdat ik God dien en de Heilige Geest heb, zijn geest om mij te oriënteren, dat ik het recht heb om eventjes iets te doen voor mezelf dat verkeerd is. En dingen beginnen te doen die ik wil doen, die tegen Gods wil ingaan, en dat ik daar ongeschonden uitkom. Nee, helemaal niet. Ik zal de vruchten daarvan oogsten. Ongetwijfeld. U die nu naar mij luistert en naar mij kijkt op dit moment, en u bent op een dieet om af te vallen. Waarom bent u op een dieet? Omdat u weet, u bent bewust, dat als u eet bepaalde dingen,
die uw gewicht doen aankomen, zult u dikker worden. En wanneer u dikker wordt, dan komt het hele probleem met cholesterol, met bloed, met diabetes, met hoge bloeddruk en al die dingen. Enzovoorts. Dus God zegt zo, dwaal niet. Wij hebben een bewustzijn. Bewustzijn dat God ons geeft. Dat wij weten wat correct is en wat verkeerd is. En het goede is dat naast het feit dat God zo rechtvaardig is, dat Hij toelaat dat wij keuzes maken. En Hij geeft alleen maar twee opties voor ons. Maar eerst had Hij alleen maar één keuze gegeven. De keuze van wat goed was, alleen wat goed was. Maar Adam en Eva waren ongehoorzaam, zodat zij dan ook toegang kunnen hebben tot wat kwaad was. En klaar daarmee. De mensheid groeide op in de slechtheid, in de zonde, vol verlangens die slecht zijn, onrechtvaardig zijn. En vervolgens hebben wij deze wereld die ondersteboven is. Dus wij hebben twee opties. God geeft ons nu twee opties. Het goede of het kwade. Dat is het intelligente geloof. Het geloof dat nadenkt, dat afweegt, dat evalueert. Kijk, wij allen houden ervan om te eten, toch? Ja of nee? Maar er is een grens. Wij kennen onze grens, ja of nee? Bijvoorbeeld, ik weet wat mijn grens is. Ik weet wat mijn grens is. Ik kan alleen tot hier eten. Meer dan dit eten zal mij slecht doen. Als ik om de een of andere reden zeg, nee, maar ik ga nog wel een beetje eten. Dan ben ik onderworpen om de gevolgen te ondervinden. Ongeacht of ik van God ben of niet. Alles wat de mens zaait, alles, zal hij ook oogsten. Dat zal hij ook oogsten. Dus beste vriend en vriendin, u gaat bijvoorbeeld trouwen. Toen ik jonger was en ik wilde trouwen, zocht ik een jonge dame die dezelfde principes had zoals ik. Hetzelfde geloof, dezelfde geest. Iemand die met mij overeen zou komen. Ik was niet een perfecte jonge dame aan het zoeken, nee. Ik zocht iemand, een jonge dame die bewustzijn had, die vrees had tegenover God. Want als ik zou trouwen met iemand die God niet vreesde, mijn God, de God van de Bijbel, dan zouden er conflicten zijn tussen ons en ik zou ongetwijfeld scheiden. Dat zou niet lukken. Dus u vindt iemand die God niet vreest, maar echt niet vreest, of die God wel vreest, die de Bijbelse ondervindingen niet volgt, dan gaat het zeker niet goed. En de kinderen, omdat de ouders in conflicten zijn, de kinderen zullen opgroeien ook in conflicten leven. Dus zij zullen kinderen dan voortbrengen die tussen zichzelf in conflict zullen zijn. En dat is de wereld waarin wij leven. De wereld van de hel. Koninkrijk van de duisternis. Maar wees niet triest en wanhopig. Want het koninkrijk van God is tot u gekomen. Het koninkrijk van God komt tot u. En zodat u het koninkrijk van God in kunt gaan, dient u berouw te hebben van de tijd dat u heeft geleefd in het koninkrijk van de duisternis. Heb berouw van alles wat u verkeerd deed. En met een oprecht hart ingaan. Zeggen, mijn God, ik verdien het niet. Maar als u bestaat, geeft u mij dan een kans. En u zult zien dat hij u een kans zal geven. Uw oprechtheid is de sleutel waarmee u Gods hart kunt raken. Want hij zegt zo. Dwaal niet. Dwaal niet.
Het was niet een simpele optie. Maar het is een optie waarvan u de condities hebt om het toe te passen in uw leven. U weet wat correct is en wat verkeerd is. Laten we doen wat correct is. Klaar. Dan zult u de vrucht oogsten van uw gehoorzaamheid. En hij zegt zo. Kijk. Want wie in zijn eigen vlees zaait, zal uit het vlees verderf oogsten. Dus als u zaait voor het vlees, oftewel voor de verlangens, neigingen, begeertes van het vlees, verlangens van de mode. Ja, u weet dat de zon is altijd in de mode. Wie de mode heeft ontworpen was de duivel. De duivel heeft de mode van de zonde ontworpen. Dus de zonde is altijd in de mode. Altijd zoekt hij een bepaalde manier om nog meer te demoraliseren en ervoor te zorgen dat de mensen zich zullen afbreken. Dingen zullen doen die zij niet willen doen, maar ze doen het omdat het de mode is. Ze willen niet achterblijven. Ze willen niet een ultraconservatieve persoon zijn. Nee, ze willen graag op de top van de mode zijn. Maar dat is zaaien voor het vlees, voor de begeerte, voor de verzoeken, de ijdelheden. En daardoor, hoeveel mensen hebben wel niet hun leven verloren? Bijvoorbeeld, het is een mode om selfies te maken, toch? Hoeveel mensen hebben wel niet hun leven verloren op een domme wijze, omdat ze een selfie wilden maken van een afgrond? Velen verloren daardoor hun leven. Velen. Ze zijn niet teruggekeerd. Dus hij zegt, want wie in zijn vlees zaait, dus zijn begeertes, hetgeen dat ingaat tegen wat correct is, zullen uit het vlees verderf oogsten. Maar wie zaait uit de Heilige Geest, in de Heilige Geest, dus dingen van God die correct zijn, rechtvaardig, die ordelijk gedisciplineerd zijn. U wil gelukkig zijn. Hoe wilt u gelukkig zijn? Hoe ziet u het geluk in? Ik zie het geluk op de volgende manier in. Dat u in een patroon van leven bent, dat gedisciplineerd is, ja of nee? Dat u een vrouw hebt, uw man, uw kinderen, toch? Uw ouders, uw werk, uw studie. Dat u een leven leidt binnen een ethisch patroon, waarin u niet verward of in een conflict leeft, maar waarin u vrede hebt. U komt thuis in vrede. De wereld kan in vlam vatten. Maar als u een persoon bent die gelukkig wil zijn, dan dient u dit geluk te zoeken. Zoals God het geeft. Kiezen voor wat correct en rechtvaardig is. Zaaiend en oogstend wat correct is. U zult niet over andere mensen spreken. U zult niet roddelen. U zult niet met slechte ogen kijken. U zult niet jaloers zijn. U zult niet, kortom, doen waarvan u weet dat het verkeerd is. Want wie zaait in zijn vlees, zal uit zijn vlees verderf oogsten, dus de hel. Ongeluk. Maar wie zaait in de geest, zal vrede oogsten, blijdschap. Ja of nee? Is vrede, is blijdschap, is rust. Rust in uw ziel. Wie zaait in de Heilige Geest, dat de correcte en rechtvaardige dingen zijn, zullen eeuwig leven oogsten. Maar bisschop, ik wil niet zo'n binnen een doosje zijn. Ik wil vrij leven, doen wat ik wil. Goed, oké, je heeft het recht om dat te doen en ik respecteer dat. Als u
wilt gaan tegen de stroom in, ga tegen de stroom in. Maar hier in de Bijbel toont het al aan dat het slecht met u zal gaan. Het staat hier geschreven. U zult oogsten de vruchten van deze slechte keuze. Zo komt de depressie, dat immense verdriet van de ziel. U zult niet iemand vinden die verenigbaar zal zijn met u. Die persoon zal u bedriegen. Waarom? Omdat die persoon ook niet zal accepteren om vast te zitten aan u. Dus er zal ontrouwheid zijn, onloyaliteit. En wie zal willen leven met iemand die ontrouw is? Die een overspeler is. Niemand. Niet eens een crimineel accepteert een overspeler. Toch? Dus als u een leven wil leiden van vrede, dient u te kiezen tussen wat goed is, wat rechtvaardig is, wat correct is, wat de Bijbel ons toont. Dat is het karakter van hetgeen wat de Heer Jezus komt doen op deze aarde. Leven brengen en leven in overvloed. Maar een ieder heeft het recht om te kiezen om te stelen, te vernietigen door het kwaad. Men hoeft alleen maar God ongehoorzaam te zijn en de duivel te gehoorzamen. Een ieder beslist dat voor zichzelf en klaar. Niet een ieder voor zichzelf en God voor ons allen. Nee, dat bestaat niet. Een ieder voor zichzelf. Ieder maakt zijn keuzes. Wie beslist volgens Gods wil, heeft Gods zegen. Wie beslist volgens de wil van de duivel, heeft de vloek van de hel. En niemand kan daar wat tegen doen. Er is geen wet in de wereld, geen enkele wet die daar tegenin kan gaan. De mensen kunnen wetten en wetten en wetten maken, maar niemand zal ingaan tegen wat bepaald is. Hetgeen dat we zaaien, zullen wij oogsten. Er is geen andere manier. God zij dank. U heeft dan begrepen waarom God zegt, dwaal niet. Dwaal niet. Kies wat correct is. U heeft alleen twee keuzes. Maak de juiste keuze. Het is niet zoals de loterij. Het is niet zoals een loterij waarbij u heel veel opties hebt. Nee, er zijn alleen twee opties. En u weet wat de juiste optie is. U weet wat de opties die overeenkomen met de wil van God. Kies die. En u zult gezegend zijn. U zult gezegend zijn omdat u een intelligent geloof hebt. U denkt na. Het is niet een religieus geloof. Het is een intelligent en rationeel geloof waarbij u nadenkt, afweegt, evalueert en dan tot de conclusie komt, het is waar. Ik zal dit geloof ingaan. Goed? God zegent u in de naam van de Heer Jezus. Amen.